Deze laatste paar weken heeft Pastor John een reboodschap gehoord, wat hij naam Openboarunk. En hij gaat het boek van Openboarunk en de Bibel. Nu, dat is helemaal het boek wat wij als Christen, dat we die de Bibel lezen, das, vielleicht de schwanste tijd haben te verstaan. Wenn wir wollen gleich vor das sein, dass wir reden von der Token, von Prophezeiung, da sind all diese Bilder, da sind all diese Tiere, all diese verschiedenen Dinge, wo Openboarunk von reden, das ist helemaal schwerer zu verstehen. Nu, ik wil je nou te spreken, goed drei, vindt deze boodschappen op YouTube of Facebook oder op Lebenswasser.org en vindt deze boodschappen hard derg, wenn het werkelijk dus een zijn hangen, wat God ons verspreken dat, wenn wir Openboarunk studieren dan. We zijn dat in Openboarunk kapitel 1, vers 3, dat zegt dit. Seilig als die dit profetenwoord laast en ook die dat hieren en zich door houden. Wat door ben geschreven is, veel de tijd als beeld hier. En zo, Gott gaf ons een verspreching dat hij gaf ons zijn, wenn wir Openboarunk lesen dan, wenn wir Openboarunk horchen dan, wenn wir das proben te verstaan, wenn das sagt, die Zeit ist maßkrachtig hier, und wir zijn dat in de Welt rum uns. Wir kijken nu viele verschiedene Städte in der Welt, wo der Krieg vielleicht angeht, in Israel, verschiedene Dinge, die da angehen dan, und wir zijn einfach, die Zeit ist maßkrachtig hier. Wir wollen gleich von Jesus vor kommen. En dat boek Openboarunk gaf ons een deel wijsheid van het tempo deze enge tijden, wat er in de toekomst nog komt. Nu, dat is zoveel interessant bij, ik kon het hier niet in deze korte video aanpassen, maar ik wil je dus werkelijk moeten spreken. Goed, drie, hoor deze boodschappen, wenn God verspreekt en zegenen, wenn we Openboarunk lezen doen en doen horchen doen. Zo zie ik die boodschappen en hoor die en we hebben alle top Openboarunk studeren in de nächste paar weken.